Goedemorgen. Bent u hier al ingeschreven? Ik ben nieuw. Ja. En u bent? Werkzoekende. Uw naam? Secret sense of destiny. Voor wat weet ik van iets? Kunnen we misschien eens even... Je weet verdomme goed waar dat afspraak is. Salut, hè. Ik wil niet dat je nog ziet, versta je mij? Drijf je niet zo? En wat is eigenlijk uw laatste werkervaring, Rudy? Ik heb een vrij lange congé gekregen. Nee, wat is dat nu? De bloemenwinkel was toe. Allee, Rudy. Ik heb heel mijn leven gehokt, ik ben alles verloren. Je mag het niet doen, versta je dat dan? Ik wil gewoon weten wat er gebeurd is. Goed bezig, man. Ik wil... Jij hebt niks meer te willen. Dat was een vergissing. Minder dat je erover weet, hoe beter.